Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is fractievoorzitter Jan van Sanden van het CDA in de Frieske Marren. Het scale over de zoonwinning in de IJsselmar had zorgen voor de grootste bestuurscrisis in Friesland in jaren. Die in de gemeente de Frieske Marren. Het voorstel van het college om akkoord te gaan met de zoonwinning helpt net in de rie, door verzet van de FNP. Hoe moet het nou verder? Ja, dat is de vraag die we voorlezen aan Jan van Sanden, fractievoorzitter van het CDA in de Frieske Marren. Welkom in het Politbureau. Dank u wel. Zelfs je man maakt het een harde missie zwaarder, hè? Hoe jou? Ja, ik ben juist morgen even bij je mem in Appelskeer. Ze zei, het slipste nog wel goed. Ik zei, ik sliep prima. Maar ja? het is wel druk. Want het is ik wel pittig en je hebt zelf ook er nooit meemaken volgens mij, zo'n crisis. Nee, dat is voor mij helemaal nee. En ja, het is wel verkennen hoe dat al reageert. Ja, maar je sliep er wel ik sliep prima. goed, toch? Ja, okay. ja, ik kan gelukkig goed van jou zetten. Ja, dat zullen we maken. Ja. Het vertrouwen op zijn in de FNP als CDA en VVD. Wils de FNP zelf zegt, misschien hier in mediation nog wel wat helpen kan. Is het net te drastisch west om te zeggen van neem auskeer van de FNP? Nee, dat vinden wij net. Het is net even op een midje besluiten. Wij zijn al weken en maanden bezig om ik met de FNP te oorlisten, ik de VVD trouwens, van hoe gaan we in dat dossier verder? Hoe gaan we verder met het vertrouwen naar een ja, en op een gegeven moment dan is het de beslissing daar om deze beslissing te nemen. Ja, het vertrouwen is echt helemaal voor tussen Jim als CDA en de FNP? Ja, het vertrouwen is echt op. Maar heeft dat te krijgen met hun stems in die samenwerking? Of het feit dat ze hem net maaien omheen dat proces? Dat laatste. Het is een cumulatie van dingen die voorvallen. En ja, dit weer de bekende zandkorrel die het lezen oer. Hoe heet dat matten? Hoe heet dat matten? Wat hier ze dan matten? Nou, argumenten, daar was mijn man in gesprek in. Zei van, hey, wij hebben een probleem. Wij vinden dat wij als team opereren als coalitie zijnde. En overal kan een keer wat gebeuren. En dan wordt ik mijn man er oplossen. En net dat iemand zei van, ik los het zo op. En Jim hebben maar te schikken. Ja, maar het is toch ik zeg dat de FNP starig omgang is. Die hebben goed luisteren naar wat de meesten gewoon. Die hebben zeggen van ja, 15.000 handtekens, dat kunnen we net samen aan de kant regelen. Die inspraak hier op die bewuste man, die het van belang west. Er zit wel een zekere logica in. Dat is toch democratie? Dat is democratie. Alleen er is ook nog een fase daarvoor. We hebben in de coalitieonderhandelingen hebben mijn mannen daarover praten. Het was een gelopen race, zoals het steeds zijn wordt. Nou, en dan ontstaat er dus het zinstand en vragen over dat dossier. Dat is prima, dat is ik heel goed. Zo. Ja, maar aan de andere kant, ik heb het collegeprogramma lezen. Wordt het hele samenwinning helemaal net neemt. Nee. Dus het weer helemaal net een onderdeel van de discussie of van wat oud-praten het weer voor alle partijen zo duidelijk dat we het net op schreeuwen hebben. Is dat achteraf een blunder west? Hien je achteraf zeggen dat maar wel verst lezen? Nee, dat vind ik net. Want zowel VVD, FNP als CDA zeggen van, zo weer het inderdaad. Dat ontkent de FNP ik dus net. Nee, FNP zei van wij hingen toen net in de gaten dat we er nog onderuit konden en dat het proces dus helemaal niet 100% clear weer. Daar kwamen we pas op het laatste achter en toen ben we school aangegaan. Vanaf september, oktober is dat school aangegaan. Toen ben ik de commissievergadering geweest. Dus je wist er ik wel van? Ja, zeker. Dus je bent wel meegenomen in dat tinkproces van de FNP? Ja, we hebben een aantal coalitieoorlisten gehad, maar als alle drie partijen voltallig. En dus het kwam ik als een verrassing dat de FNP tot dat standpunt kwam? Nee, maar wij hebben wel in de FNP zijn. Wij hebben wel afspraken. En hoe ging je hem daarmee om? We wien toch geen afspraken? Jawel, mondelinge afspraken. Mondelinge afspraken. Ja, maar er lag niks verst. Nee, dat klopt. Maar mondelinge afspraken ben ik afspraken. En dat weer mondelinge afspraken met de fractie of binnen het college? Nee, met de fractie. Maar de fractie ja. En het college, dus ik de wethouders van de FNP, die hebben uitvoering aan jong. Ja, dat klopt. En die weer volledig op de hichte. Want dat is nog heel iets, hè? Dat in het college zelf is inrierigens. Dus ik maar die bij de FNP. Het college is unaniem voor dat dossier. Ja. Waarom had ze naar voren? Ja, nou ja, het is wat een vreemde situatie. Je hebt drie coalitiepartijen en die bent naar mijn andere Inges. Het college, dat functioneert prima. Inderdaad, de vraag krijgen we vaker. Maar het college wordt ondersteund door drie coalitiepartijen. Nou, en daar is net... en wat de fractie in de RIE van de FNP het net Inges is maar het plan van de samenwerking. Nee, zijn het. Ken die wethouders net blowen? Nee, maar dat is de vraag die wij stellen aan de FNP. Je moet dus goed onderling eens even communiceren van de wethouders bijvoor en de fractie is het zin. Nou, want dat is eigenlijk het probleem. Dat is eigenlijk het probleem. Ja, want je zit er nog maar in een positie dat een wethouder zei van nou, nog geen orders gewoon voortsmieten van dat je nijen hebt. Oren worden wij blowen zitten. Je hebt waar zit een extra risicokomst uitroepen. Klopt. Als ze dan nog zitten,
dan zullen je ook maar een motie van wantrouwen komen. Wij hopen dat we een andere hand gaan kennen en zeggen van het is Saron als het Ron is. Maar als zij zeggen wij willen zitten bloeien, dan komt er waarschuwing een extra bijeenkomst. Daarin zullen wij hun nogmaals vragen, willen je hem weer omtreden? Nou, dat is aan hun de keuze, dat bepalen wij net. En vervolgens komen wij dan met een motie van wantrouwen dat ze dan weer dwingen ze eigenlijk om op te stappen? We dwingen ze om op te stappen. Wij willen daarin verder. Wij willen naar je coalitie. De gemeente heeft behoefte aan een nieuwe coalitie. En daar moet voortgang in komen. Dit keer dat FNP Sofie Ginsel toch gaat wethouders Romtel ook nu het college? Ik ken het net niet schotten. Nee. Ik heb daar geen idee van. En uiteindelijk, als dat net zo is namelijk, dan kom je hem daar een heel drastisch middel, namelijk een motie van wantrouwen. Ja, en dat vinden wij heel vervelend. Want menselijk jongen is dat natuurlijk net de mooiste oplossing. Want je zit in de context van. Maar een wethouder, Dirk Durks, die rent al jaren mee in het college. Eerst Skarsteloon, daarna de Frieske Marren. Jo bent natuurlijk een mens die zulke mensen van andere partijen lang mooi maken. Hè? Ja. Wat doet het jou om zulke mensen voor te sturen? Ja, dat is natuurlijk dat is gewoon bizar dat zou gebeuren moet. Die man had heel veel betekend voor onze gemeente en heel soort goede dingen dienen. En die moet ik waardering hebben voor zijn werk wat hij dienen heeft. En dat willen we op een nette manier dat regelen. Ja, maar net, en ons maar net. Want dan wordt het een motie van wantrouwen. Klopt. Ja. Nou, laten we de vloed dat de FNP dus net rondkomt in een nieuw college. Want dat is eigenlijk wat je hem veregend ziet als het CDA zijnde. Ja. Dan moet er dus een nieuw college komen. Ja. Maar waar? Ja, dat is... we hebben... Naar de VVD daar zijn, we willen graag wel mee en verder. Dan ben je er nog net mee meerderheid. Dan hebben we 12. Dan zit je op 12 zitten. Je moet de 16 een meerderheid te krijgen. Ja, dus wij zullen met andere partijen daarin oerlis moeten. En dan moeten natuurlijk de programma's kloppen. Ja. Want zoals ik zei, voordat je andere partij vreeg en de VVD zei, ja, maar dat willen wij net. Dus dat is een hele uitdaging. Ik heb een verslag aan lezen van de vorige keer, 2018, maar informateur Sander de Rauwe. Toen, wie als derde partij, de FNP willen tegenstbij hem. Nou, als hij nou uitsletten wordt, dan komen er dus partijen die staan verder van hem af. En het ben ik alle partijen die samenwerking net willen. En dus stemt hè. Speelt dat geen rol meer? Nee, de dossier samenwerking is klaar. Democratie heeft besloten. Oude Novage stemt. Ja, en dat is nou klaar. Dat leidt nou eventueel bij de minister of bij Smals om daar nog iets aan te doen. Dat weten wij net. Daar gaan wij verder ik naartoe. Het dossier is klaar en wij zorgen vooruit. Maar mensen weten dat natuurlijk nog wel. De VVD weet natuurlijk, en het CDA, Jim weet ik, dat een partij als de Partij van de Arbeid, die samenwerking die je hebt, dat ik loert natuurlijk zijn. Hier om tafel ik nog eens een keer. Klopt. Ken je dan wel maar zo'n partij in een college? Jawel. Ik wil weer even praten dus zo. Het gaat om het vertrouwen. En dat is kaart. Het gaat net om het dossier. Het gaat om het vertrouwen. Wat wij, dat is kaart is tussen FNP enerzijds, CDA, VVD anderzijds. Dan heb je twee kansen in mijn beleving. Of de Partij van de Arbeid maar voor jou zitten erbij. Waarop je op 16 komen. Lekker meerderheid. Dan ben je er. Dan ben we er. Of GroenLinks en D66, die bij de 2, hè. En dan kom ik op 16. Alle opties die hier. Ja, wij willen wel een breed college. We vinden dat een 16 is net breed. Nee. 16 is net breed. Dus ja. Dus PvdA en een van die andere 2 zou ik nog dat zou ik een optie waar ze kennen. Maar goed, dat is al je speculeren. Heb je een voorkeur? Nee. Zelf? Het gaat erom dat wij een goed team vormen moeten om de klus weer op te pakken. Dat is de basis. Moet jong praat maar de man. Het de CDA, het is een man die het verkender neemt, die eigenlijk misschien een analyse maakt en zeg maar hoe dat nou verder. Ja. Mats, een zo breed mogelijk college, dus eigenlijk voor jouw partijen in zo'n college? Ja, zo breed mogelijke steun, dat is het belangrijkste, want er staan nogal wat dossiers op het programma. Dat zo'n je haast vierde, bezuinigen. Ja. De samenwerking. Ja, dat ben ik nog horen. Bezuinigen, sociaal domein. Omgevingsvisie, er ben nogal heel wat op. En sowieso denk ik blij dat het hele samenwerkingsdossier nou afsluiten worden kan. Ja, qua dossier is het goed dat het afsluiten is. Ja. Alhoewel de minister, die ben er helemaal net wist van dat hij dan nog een keer de boel oerroelen zult. Dat ken nog wel, hè? Dat kennen we wel, maar dan is het boet de gemeente. Wij als gemeente kunnen daar niet meer door. Nou ja, je hebt de gevolgen. De gevolgen, precies. Ja. Hoe lang bloot zo'n vertrouwensbreuk eigenlijk in staan? Hè? Want je als CDA, ik FNP, je bent al van oudsher de grootste partijen daar in die regio. Klopt. Wanneer is er wel weer vertrouwen? Moet er dan echt oren propjes komen op oren plakken? Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat die verkenner goed inventariseert wat is er precies gebeurd. Ik naar de FNP daar, dat die ik hun verhaal waan kennen van hoe is dit ontstaan, hoe is het opgebouwd en waarom hebben we dit met z'n allen dienen. En dat is heel wichtig om ik weer vertrouwen. We moeten weer meidman verder. Wij iemand er zitten en de FNP is er ook een gewaardeerde partij bij. Ik oren partijen. Maar het kan net zo wezen dat je komende 3 hier hun in een fut zetten. Nee, dat mij net aan het kennen is. Nee, dat is echt een werkende winkel van de verkenner. Waar ben je dat trouwens? Ja, dat zit ik net. Nee. Oh, nee. weet je waar is die?
Nee, waarschuwing, Jerry dat. En nog iets antwoord op die samenwinning nog. Daar ben ik toch wel nieuwsgierig mee. Hoe slim is het voor de gemeente Frieske Marken dat net trok gaat, die samenwinning niet zomaar? Van Jim? Ja, nou ja, ik heb waarschuwing daar heel soort oer zijn. Wij vinden het belangrijk, wij zien graag wel dat het wel teruggaan zoeken. Maar ja, helaas net. Financieel maakt het dus niks uit, maar daar wordt de gemeente net beter van of minder van. Maar gewoon de hele afweging die ik waarschuwing in de raadsvergadering verteld heb. Ja, we wachten het Het is een netwoorden in elk geval. Het is een netwoorden in elk geval. Nou, en Noma Sjen, moedig voorwaarts, Leuk, zei je dat. Zeker, dat lijkt een hele uitdaging. Precies. Dit is even Sjen, hoe dus cartoonist Gerco van Beek naar deze man en deze affaire jongen heeft. Een wrak. Ja, leuk. Ja, een wrak en nog geen kerelszoon. Nou, zo Nee. speelt je op dit stuit in de Frieske Markt. Nou, Jan van Zanden van het CDA in de Frieske Markt. Hartelijk dank voor je komst naar het politiebureau. En we willen graag dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Zeker weten. Dank u wel. Ontzag via het politiebureau. Bedankt voor het zien en graag ontnijen weekend.